zie je waar terug, ik zie waar Frank Thiessen hier. Het met mijn uitleiding van ons de 31 juli, vrijdag, op maandag, hier in Bolivia. Met mijn uitleiding wat ik eerst zei deed aan de eerste audio video van onze oude ere, onze veroude ere. Want wie willen waakzaam geven, dan wil we niemand dat motterlief wie we bijna je buren zijn, dat motterlief wie we bijna ontvangen zijn worden, wil we niemand verachten, we worden niemand spatten. We zijn niemand op deze erde aangekomen om onze oude aanleren. Natuurlijk oder jeslich. Onze Dina, onze Zeilzorja, wat ver ons gewaar zijn. En dan hoeveel verder dat je maakt en dan hoeveel de andere gewaar zijn. Wie eren die, wie respecten die. We checken ons in het leven, wie die met je ons en wie gaan zeggen, weet ik wat, ik weer de andere. We verzinnen ons met die. Tjorken wat ver ons gewaar zijn, want die tjorken de andere tjorken uitgegaan is. Al 10 jaar terug, 20 jaar terug. Als er een verzinningsjas jeng de andere ziet, kost die met de mensen blijken niet alles te denken als du, maar kost du aan die hart, die met je, kost du aan die hart teruggaan. Kost du, waar we ons hart moeten, waar we moeten leren eren, waar we moeten leren en zeggen dat is goed, want du reich bent en ik aardig zie. Van wie we gekomen zijn, ons vriendschap, onze verouderen, onze roze mensen. Ik zie een plotje maar niet. Rustlandse plotje maar niet. Mijn herkomst was kleingemeente van waar ik gekomen zie. Mijn hart is dat de ere van waar ik gekomen zie. Ik wil niet alle dingen krijgen doen vandaag, ik wil lang niet alle dingen uitleven. Maar ik wil ere vandaag waar ik kan. Ik wil me demetje en zeggen, en jeder generation van waar ik gekomen zie, du hast wat Gott bei mir was. Gott hat mich bei hier gebracht. Dadurch, dass ich bei hier gekommen, wenn du nicht wieder was, wie ich hier von da nicht. Der Psalm sagt bei ihnen steht, dass wir nicht Mama, dass wir nicht Papa, dass wir nicht die Doktor, dass wir Hei, was mir meine Mama lief rübertragt und mir leid geboren wurde. Gott gab das Anerkennung und wohnt Freundschaft, wohnt Ehre, dass ich geboren wird. Dort direkt von da Ehre. Weet je wat, wanneer we willen am Licht wandelen, wanneer we willen Licht hebben, waar we voor een graven hoop, voor een graven hoop zal ze opstijgen. We zullen voor de grey-haired people, de grijshaarige mensen, opstaan in de ere. Dat wat voor ons gewaast is, van langer terug. Anerkennung geven. En altijd als zijn vader verspotten en verachten en moeder te gehören, dat is Spreche 20 vers 20, if we insult our parents. We zijn niemals hier om onze ouderen aanleren. We zijn niemals hier om onze ouderen verzekerd om wat te leren. Krijgen dan we funny en vochtig te zijn. Wanneer God ons licht gaf, wanneer God ons waarheid gaf, stop te zien en go forwards. Check terug en eer die ouderen. Klinkt die niet aan je, sei die niet dom, leer die niet aan. Maar je hebt onze verouderen. Wat je was dat, Anerkennung. Vul die vader met, vul die vader met. Du bist wer du bist. Gott hat die Leute in die Freundschaft angeboren worden. Das ist nicht im Schämen wer du bist. Wenn du dich schämst mit wer du bist, wenn du gekommen bist und eine Familie, die du angeboren bist, in Wirklichkeit gesagt, bist du rebellisch gegen Gott. Das sagt in Sprüche sehr klar, wenn wir in Insult leben, gegen unsere Eltern, gegen unsere Verouderen, dan immer hostig, wenn wir Christen sind, wenn wir Licht haben, immer hostig wird das dies da, immer hostig hier das Licht ist. Wenn Wort, als het Licht gegaan van OBD, als die Zeugen dies geworden, check maar terug, wonen Eltern, wonen Onkels, wonen Ooms, wonen Versters, wonen Schullehrer. Wer heeft die geestlichen leven wieder geholpen? Wann sind die geestlichen Eltern, wat die geholpen haben? Check maar terug, go maar terug en verzijn die. Maak maar ding traag. Deem dich die. Doe maar die wandel bewijzen dat jemand dat wel wat du hast. Dat die ouderen, die vriendschap. Jo, we zullen onze ouderen, onze vriendschap, dat evangelium brengen, wanneer dat niet gaat. Maar vier mal absitzen, die met je mens, wer da, te wem die vriendschap wat van die wel. Ja?